Iedereen houdt van Holland. Maar hoe is Holland eigenlijk ontstaan? Voor dat verhaal gaan we 1000 jaar terug in de tijd. Het begint met oorlog en eindigt in moord. Duizend jaar geleden bestonden Noord- en Zuid-Holland nog niet. Amsterdam en Rotterdam stonden nog niet op de kaart. Dordrecht zou binnen een paar eeuwen uitgroeien tot de meest machtige stad van West-Nederland. De graven van Holland werden rijk door schipperskaal te plukken, belasting. En Dordrecht profiteerde daarvan mee. Maar het verhaal van Holland begint in Vlaardingen. Dit is Vlaardingen. En nu is het een relatief kleine stad, maar 1000 jaar geleden was dit de grootste nederzetting van Holland. Hier is het in 1018 allemaal begonnen. Wat nu Holland is, noemde men in die tijd Frisia. De Rooms-Duitse keizer Hendrik had het er voor het zeggen. Maar graaf Dirk van Holland had er lak aan en begon zelf land in te pikken en belasting te heffen. Dat accepteerde de keizer natuurlijk niet en dus oorlog. En niet zo ver hier vandaan gingen Dirk en de keizer met elkaar op de vuist. Maar dat was eigenlijk helemaal geen eerlijke strijd. Want de keizer had een supergroot leger van misschien wel duizenden goed getrainde soldaten. En Dirk die moest het doen met een legertje van boeren. Maar Dirk was sluw. Hij won. Door een list. Met de hulp van de Vlaardingers lokten ze het keizerlijke leger in een moeras. Heel wat soldaten van de keizer verdronken. En die veldslag staat bekend als de Slag bij Vlaardingen. En daarmee begon ook de onafhankelijkheid van het graafschap Holland. Nou, Donna, ik heb begrepen dat op de plek waar wij nu staan eigenlijk een hele grote begraafplaats is. Ja, hier werden in Dirkse tijd al de mensen begraven. En volgens mij ligt het hier helemaal vol. Ik denk dat je echt geen stap kunt zetten zonder dat je op iemands graf gaat staan. Dus in feite sta ik nu op iemands graf? Ja, daar wel. Maar hier niet, want hier hebben archeologen al gegraven. En ze hebben hier 45 skeletten gevonden, waaronder een hele speciale doodskist, namelijk een boomstamkist. Boom, wat? Boomstamkist. Let niet op de herrie, we zijn bezig met een nieuwe expositie. Wow, die is goed bewaard gebleven. Nee, het is absoluut heel bijzonder dat hij zo goed geconserveerd is, inderdaad. Ja. Maar als ik zo naar die kaart kijk, dan denk ik meteen van dit is niet menselijk. Dit is heel groot. Beetje een soort van opa van Rico Verhoeven. Het zou kunnen, want zie je die deuk in het schedel? Dat betekent dat hij een enorme klap heeft gehad. Echt een vechtersbaas dus. Ja, zo zou je het kunnen zeggen, ja. Ja. Maar deze mysterieuze man was geen Hollander. Uit onderzoek bleek dat hij uit Engeland of Schotland kwam. Op basis van de schedelresten maakten archeologen en fysisch antropologen Maya Dollesy een gezichtsreconstructie. Bizar idee, hè? Dat dit hem is, ja. De boomstamkist, man. Dus dit is gewoon hem die hier achter ons ligt. Bizar.